Prima. Mooi. Ik ben blij. Ben je blij? Ga je verder? Weer even aan de punt van de boot hangen. Via de lijnengraaf. Hou contact met de boot. Je hebt nog nooit even naar redding gestaan? Nee. Nog de hoofd naast je in. Dat is zo wat ik niet heb. Ik heb er een stand met opgeleen. Via de buitenkant, via de boot, bij je achterluik terecht en dan gaan we stoppen. Ja.
Maar doe jij ook met de holle kant naar beneden, zo? Ja, met de platte kant. Ja, met de holle kant tegen dit te platen. Ja. Dat is van de paard, hoor. Je maakt het maar gaar. Als je van langs zit zetten, doorgaan. Steunen en het Wat dacht je dan? nou, dat je Het water in mijn oren. even lekker lak maken, lekker lak maken. Niet dat maar leuk, hè? Even een stukje terug, je zit te ver hierheen. Zo kun je geen haak maken. Ja, en nu even dat beet erin, even de haak, ja, en nu oprollen. Ja, en, nou, buitenste grijplag maar dood. Juist. Je moet er even opschroeven, jij schroeft je en trek je erop. Kijk, de avocados doen we dit ook. Als die onderkomen, dan liggen we altijd ieder aan één kant en schroeven we als de boter. Tegelijkertijd en snap je. Wil jij straks op dat Piet jou een puntje geeft? Piet, wil jij hem een puntje geven zometeen dat hij het kan zien? Dan kun je het beste even, ja het kan wel zo. Oké, dan weet je hoe we zwaaien met je arm, hè? Ja, ik kan ook. Ja.
idee. Gaan we mij mee. Jawel, maar 10 jaar niet meer. Ja, kan ik? Ja, hij is aan de andere kant nou, hè? Sorry? Hij is aan de andere kant, hè? Ja. Komt ie. Aan de heel zwaar. Dit zag ik aankomen, weet je waarom? Jij lag er niet haaks op, met de parallel naast. Nou, dan zit hij onder die boot voor jou. Dus ja, stap erin. Gaan we, Piet? We gaan nog een keer doen. Dan moet je jij de kant had, ja, dan lag het parallel en dan gaat het fout. Ja. Kijk dan wat Piet dat door had gehad. Dan had hij nog even weggegeven. Gaat het, Piet? Hij zag het niet. Of die realiseerde het niet, hij weer twee. Ah, we kunnen ook op de bank goede tijden en slechte tijden kijken. Ja. Maar kijk anders, hè. Kijk, dit zijn belevingsmomenten. Je leert het alleen, je beleeft het ook. Ja, hoeveel mensen willen je hele leven en dan je gewoon. Nou, dat is waar, ja. Ja, dan heb ik een gram, dan kan je niet ja, ik heb het lager, dat is het. Zeilen, die familie was? Dat is het. Heb je Henk niet bij je? Ja, water voor Heel zwaar. dat kan het zwaaien. Heel makkelijk. Ik heb een beetje aan de voet staan, dat scheelt ook. Wil je mij nou? Sorry? Wil je ook nog nog? Ja, ik heb het net. Ja, eigenlijk wel. Ja. Ik kan wel zeggen dat ik het gedaan heb net. Ik kan het gewoon nog een keer doen. Ik wil het niet hebben. Ja. Ik ga ook zo'n ding kopen. Dat is wel onhandig. Hij is heel makkelijk, hè? Nee, mag mij geven. Ja, ja. Dat kan ook. Hij komt ook echt omhoog dan, hè? We gaan helemaal, ja.
is bijna op de kant weg helemaal. Ik wil eigenlijk de andere kant wel even proberen. Dan. Een lomp zo'n volle kajak. Erg hè? Als je Ja. normaal leven. Dan moet je nou zicht weten. Hier dan beeld, hier dan beeld. Heerlijk, Arie. Ja, even een beetje draaien. Ja, nu kan het. Mooi man. Ja? Onverwacht om, hè? Ga je als, laat maar zeggen, als slachtoffer vertrouwen op dat er iemand snel genoeg reageert. Zo, iemand is de veiligheid. Dat brengen de mensen altijd op het niet. Niet als solisten. Maar zit je dan ook eigenlijk in een vaste volgorde? Oh ja. Het is we zijn de geweldig geworden. Dat is de bril die we erin brengen. Kijk wel, dat Ja, wacht. En dat is het niet. Dus die omstart als eerst, die omstart is dit terrein, ja, staat er in ja.
Juist, dat is een dier. Dat was hem. Ja. Goed zo, Nico. Ja, jongens. Dat zijn de beste. Een rol. Lijkt me fantastisch. Ik zou het hartstikke leuk vinden. Ja, ga ik doen.